Zo lang, zo moe, zo saai, zo slap. Iedereen denkt dat we over seks willen praten altijd. Al 24 maanden droom. Maar soms is het ook confronterend. Waar is hij? Dat was vroeger wel anders. Moet je het vertellen? Toen leek alles leuk. Heb je seks gehad? Ja. Maar of het echt wel zo leuk was? Heb je ook seks gehad? Niet. Ja. Was het lekker? Ja, ik denk het, want hij is wel klaargekomen. Hoe je echt leuke seks hebt, dat leerden we niet. Dat hebben we geweten. Hoe is jouw seks nu? Nou, seks. En jij? Ik ben in celibaat gegaan. Wat is dat? Dat je mag geen seks meer hebt. Oh ja. Toen dachten we, laten we dan in ieder geval nog zorgen dat anderen van onze fouten leren. Daarom staan we nu in het theater. Daar onthullen we hoe je vooral altijd goede en plezierige seks kan hebben. Ja, maar we merken dus zelfs na 4 jaar seksfeestjes maken dat eigenlijk gewoon zo verdomd lastig is. Ja. Dus kom met een vriend, vriendin, met je sekspartner of gewoon met je man of vrouw. En dan maken we er in ieder geval voor jullie een feest van. Zo lang, zo moe, zo saai, zo slap, zo droog.